How's it? How's it? Tell the people to subscribe because they don't want to subscribe to my channel. To your channel? They don't want to. Please do, guys, subscribe. What an amazing guy. And he knows what he's doing. Yeah, what a privilege to work with him. I'm struggling. I need you. Please subscribe, guys. Cheers. With $700 shoes, and that's where these. And I've been wearing these for 3 weeks straight. And if they do get a little bit dirty, you know what? Just throw them shit in the washing machine. Perfectly clean, easy to clean, 100% waterproof. That's the most important thing. None of these waterproof shoes ugly as fuck. Yes guys, first things first. Ik video ko sa ik video ko kyk sa die video. Sy het gehoor die Stormers is in die video. Sy het gehoor SA ladies Springboks is in die video. So die minste wat sy kan doen as sy niet is subscribe, you know. Sy is obviously a fan van die Stormers of die Springbok vroumense. So ek post gereeld behind the scenes waar ek vir hulle sien. So die minste wat sy kan doen is subscribe. So come on man, subscribe. Anyway, vir die mense wat klaar subscribe is, ek is op pad Pero toe. Ek gaan nou die Stormers aan sien in die Pero. Hulle oefen daar for some reason. Moet my nie vra hoekom nie. Ek weet net die. Alright. Ander ding is na die en dan gaan die Kaap toe ry van die Springbok vroumense is in die Kaap. So as jy die man sien, hulle is in Frans. Alright, in die World Cup. Hulle aan die World Cup wen. Ek soort gewoon net die girls uit. Verstaan sy? So ja, in the meantime moet ek petrol ingooi voor ek Kaap toe gaan. En my phone, ek maak hier stand, kan iemand my stand koop vir my phone? En ek moet ook iets koop om te eet because ek gaan nie survive op die nie, guys. So ja, gaan 'n lekker volle dag is. So ja, kom saam met. Ze me ook niet zijn ze bro. Van ik ik blij in zoen. Hoe zou die 16 kleine op een pix van ik weet aan mij op zou het zoen. Gang, blij in de mix. Even die allemaal in fights en ze weet aan niet één wat verkeerd is moet dingen kon fix. Ik kan niet met dat ik voel nog op break en ik fout te bekiezen want ik heb dat pix. Ik kan onthouden wat ik 100 keer slaat en die honden wat fakers wil nou om mij wies. Ik kan onthouden wat ik langer gezien en het zijn ze niet voor en like bittere kies van die gang ik like blij in de mix. 17 uit toen raak ik verliefd. Ik kan onthouden wat mijn taal niet meer wijs ik moet weer blij die gangsters met pauw gestiek. Ek al die groot man uit die kar. What's happening, baby? Shit, man. I'm a groot man om agter te Yo, I have the privilege of speaking to the new Stormers signing. How's it? How's it? He's finally revealed to the world Finally, and he wants to tell you something. 100%. I'm so grateful to be here. Cape Town is amazing. The team is amazing. Please subscribe to this guy's channel. Amazing guy, and we're so privileged to work with him. Have a lovely day. I'm getting the big guns to tell you to subscribe. Ik moest nou pretenden om in te klimmen. But anyway, ik is klaar bij die Stormers nou. We gaan nou Kaap toe rijden, maar ja, gewoon iets krim te eten eerste en dan 1 petrol ingooien, so ja. Ik appreciate die ouwens wat niet die doen, zonder dat de man vraagt.
Arira, ik appreciate it. Owens is hier zo. Die mannen zijn niet van koop. Right, toe. We zitten paai. Dat was ook klomp zoetgoed wat mij getimd heeft. Zo, ik heb maar gelos. Ik heb net die paai gekoopt. Ik heb mijn bananen. Ik heb in die kar naadje ook gekregen. Zo ja, ik is recht. Is hij 15 Springboks ladies? Ik is op pad. Of is die camera? Ik is op pad. I just shot my shot. Do I have aim, baby? You in the yak. Oh, jullie zien? Obviously, jullie is eerste hier zo. Ik is boring, ne? Maar ja, ik is in die kaap nou. Ik is eerste hier. Mijn collega's me nog komen niet zo. We zijn gewoon die key gaan al. Voor Waals week en dan ja, kan ons die girls zien. Hier is die kamer wat we zo gaan werken. Ik is die eerste zo. Maar dit is wel zo lang indulge. Terwijl ik wacht. Wie krijg ik in die elevator? Is it right? Let's sit down. Reaching new heights. Waiting. Charles sy is in die week of sy study en sy is besig praat. Sy gaan nie nou reply nie. Sy kan nie jou phone die hele tyd dop om te wag of sy reply nie. Sarah. Oké, is weer die reply nou weet. Hier kom hier eens van die mensen. Can I do the 23 again? Yep. And then you have a list of the last ones. Alright, we have one of the main players right here. Just introduce yourself. Hi, Lerato Mapua here. Oh, yes, more. Oh, hi guys. I just want to know, what is harder, the massage or the game? I think it's both. Yes. The massage is like Ik heb een vraag voor jou. Wat een vraag? Wat is zwaarder, die game of die massage? De game. Is die game zwaarder als die massage? Niks kan die massage bieden. Niks, nee. Oké. Als mensen wat zeggen, die massage is zwaarder als die game. Je zal je massage krijgen zonder dat hij niet gespeeld heeft. Wat heb jij te doen wat ik vraag? Niks helemaal niet. Zien ze nou die mensen? Zeg maar niet kwaad raakje. Like, comment, subscribe. Deze was die moment, Hamas. Thank you. Deze van tijd. Bye, Leon. Cheers. Like, comment, subscribe. Bye, Kevin. Cheers, Phil. Bye, Jola. Jola moet nog niet reverse. Hi, Leon. Is het dat? Is het aan? Kan ze een reverse? Nee, ik ga niet op. Kom, gaan achter toe. Ja, zo, ik die phone neerzet. Alright, Kevin is hier. Alright. Maar ding is my kar staan, hè? Sê vir Jola. Stil staan traffic manier.
Yo. Anyway guys, op Parijs toe. Jullie zien hoe lekker traffic, so I'm gonna be in here a while. Maar ja, als dit zoveel gemaakt in die video, subscribe, like, comment en zien jullie in de next vloggie. Breaking the record, the swans for the books. They breaking their nigga, bro, taking my loot. Ik reed net een lik and I'm making a move. The way that I'm taking, the way that I push. As blessings on blessings, it can't be a fluke. Was licking a freak, now I'm big and I'm good. I'm picking it.